In Burgers Dierenpark in Arnhem heerst zo te zien de lome vrede die kenmerkend is voor mooi weer in een tuin. De orang-oetang vermaakt zich met het klimtouw, dat een primitieve nabootsing is van het oerwoud waarnaar zijn heimwee uitgaat. Alleen de struisvogels zijn nog wat in de zenuwen over de grote gebeurtenis die heeft plaatsgevonden. Een wereldrecord in de afdeling grote roofdieren. 7 jonge leeuwtjes vormen een prijsworp. En men is dan ook voortdurend in de weer om te proberen ze alle 7 in leven te houden. Men heeft de leeuwtjes van de kraamkamer overgebracht naar het buitenverblijf. Ze worden met alle mogelijke zorgen omringd en krijgen beschermende injecties. Dierenarts Dr. Burger beluistert nu en dan de hartslag van de welpen om te controleren of alles goed gaat. De spannendste vraag was hoe moeder zou reageren toen ze ook naar het buitenverblijf was overgebracht. Leeuwinnen plegen uiterst jaloers te zijn als anderen aan haar jongen zitten. En het helpt niet veel of haar welpen haar verzekeren: Akela, wij doen ons best. Het weerzien verliep echter heel goed. Moeder deed wel een paar uitvallen naar de boze wereld, maar daar bleef het bij. De buitenwereld bleef onverstoorbaar. En een jongetje van een schoolreisje kreeg te zien dat je ook op een andere manier dan met een autobus van de ene plaats naar de andere kunt komen. Er heerst dus grote vreugde in het leeuwenverblijf in Arnhem. De leeuwin leeft in een toestand van gerechtvaardigde trots, waarbij ze wel af en toe de blik tracht te vangen van vader leeuw, die het veel te goed naar zijn zin heeft met een heleboel zon en andere leeuwinnen, en die nu zo'n machtig stuk kinderbijslag erbij heeft, dat het niet zal meevallen om hem in actie te krijgen.